super joekelgrut. En wie had het laatste biks opmaken? Dus je moet eerst even naar de foragehandel, heel nou? Tikkie. Dat was het stukje nog meer. Nou, ga ik die beet. Komt het erom? Goeiemorgen. Een nije vlag. Die ben lekker aan het kettingmeidje, hè? Ja. Hilde vindt het vooral heel leuk om het last te maken. Maar ik heb weer in elkaar zetten. Hey ho. Zijn er een moeder? Eet toch? Nee. Eet toch? Zullen we een kettingmeidje? Of een jermman? Wat vind je toch leuk? Een jermman? Een meidje. Oep. Tadaa. Stek nog in je meidje. Nou. Zo, alles weer opred. Alles weer in de dozen. Ja. Geef eens de beestjes even dan. Een bakje koffie bij Beppe Klaas. Rustig, maar het steekt nog even, schat. Tja, zet maar even in de kast. Bij die nog een bord, dat is goed. En weer opruimen. En verder van Joet. Ja jongens, je wil het misschien haast net leeuwen, maar we hebben Joet helemaal niet op de planning. Hoe lekker is dat een keer? Er is eigenlijk altijd wel iets te doen bij u's, bij u's. Maar ja, tje, die moet er nog even in. Ga ze opruimen? Ja. Tje, flink ja. Netjes in de kast. Ja, toppie. Ik is net op 10 genomen, maar beginnen, hè, opruimen. Maar we hadden dus Joet helemaal niet op de planning, dus we zeggen wel wat de daar Joet brengt. We beginnen dus sowieso nog in en de beestjes, dat doen we eigenlijk elke mannen wel even. En dat ik net ken, dat mijn heid het, maar daar gaan we sowieso even in. En ik neem je Joet bij mij, dus het is een verrassing of Joet al je bedijnen zullen. Het wordt vers wel leuk. Vier het net te abonneren en te liken. Wat hast u daar? Zullen we een shit heitelijk is? Roepen heiti. Heidi. Heiti. Roep maar heiti. Heidi. Ja. Die is er. Hoi Heid. Je zo naar de beestjes doen. Beestjes doen, hè? Ballen mij en lekkere tomaatjes en druifjes. Let hij die secondes even zien. Even zien dat hij nou weet van waar hij west binnen. Zo, van Zakenwest. Ja, weer van Zakenwest. Die voel me hem, hè? Die passen mooi. Ah, van mij ziet het er net in. Van mij heeft het zo. Nou, eens krijg ik ga er ook net in. Maar het zijn je zaken zeker hoor. Ik voel ze niet. Ik denk, die passen wel leuk. Echte fans. Echte fans. Maar Fred, komt hij aan en komt een bakje koffie? Wie met eerst de beestje neemt dan, hè? Aas, hè? Best. Zeg maar, Otsa. Heet dat zo? Hop, hop, hop. Paardje in galop. Hé, hey, Hatse. Kom maar, Hatse. Kom maar, jongen. Een hele goeie wanne. Wanne. Hallo. Hoe weer het je, jongens? Ik zie je maar eens even chillen, hoe goed het gaat met uw jonge hen. Die groeien als kool. Maar die maar eens even zien. Je bent het. We worden echt wel heel grut, Hilda. Super joekelgrut. En wie had het laatste biks opmaken? Dus je moet eerst even naar de foragehandel, Hilda. Tikkie. En even een nijbiks op hebben. Is zo goed als op. Dus, en even een nijpak. Hier, strieën er nog wel. Even weer wat omvullen. Ja, we gaan eerst koffie doen. Ja, dat is van de hintjes. Die komen aan zo voor jou. Oh, had Beb al mooi wat kriestversiering op. Hoor maar zien. Al die mooie baltjes en glitters. Oh. Wauw. En maar zie je de hier. Kan dat ook al Beb of gaat dat automatisch? Oh, maar we een keer bij donker. Donker, Heel mooi, man.
Dat is mooi. Oh, je versiering, hé. Mooi, hè? En Beb, ze nog even wat meer jachtjes hebben, want het is hier heel grut. Ik heb wat meer bij. Ja, ik ken hem wel bij. Heel mooi, man. Echt En prachtig. veel die balkjes nog Ja, en dan alles een beetje met dat beige goudachtig, hè? Ja, kijk naar goud, die hebben helft moeten door. Hè, die we aan moeten met die takken. Ja, oh leuk. Hier wat bier staan bij op. Ja, Die voor jou hadden er dan. echt onder de verandas dus, Ja. maar ja. Ja. Mooi hoor. En misschien nog een kerstbeen. Toch hier, die dan Ja. echt moeten kennen. Je hebt het toch wel bij, hè? Ja, en daar Ja, moet ook nog wat reacties in gaan. ja. Dan kijk ik wel iets gewoon met kerstjes of dingetjes Ja, of, hè? kijk van die kerst, stel die laad ik op. Ja, leuk. Oh, nou krijg ik er zin in. Maar wie toch eerst Sinterklaas en dan Chris, maar bij Mem kent het natuurlijk wel. Ik vind het ook zo mooi, hè? Leuk. Ja, de binnen. Nou, zullen we eerst een big shop hellen binnen wij? Kom. De waar we een pakje hebben. Ze zijn druk bezig met uitladen, mijn vrachtwagen. Wist? Niks. A few moments later. Nou, we zijn weer compleet. We kunnen weer op naar de beestjes. Ja. We gaan weer op naar Hoestag. Goed uitzien. Dan zullen we eerst naar links. En naar rechts. En dan keer naar links. En dan keer we. Dan gaan we. Nou, ik zit onder het heel dan. Nou, best nou Siepwoord bleef van mij bij de beesten in de bakken brengen. Want ik kan er eigenlijk net meer omheen rijden. Dus ik kan er net een tak om bij de golfkarren. Maar hij zoet even op een kroon smieten en dan dat brengen. Dus best nou. Wat moest doen? Ik wat hem aan is. Ontheer je. Ja, zaak is nou de squat. Zo. Nou, die vernuwt hebben we al even. En wat ik je hem dus vertel, hoe ik hier dus een hele staffige kist van Salder helle. En in die kist zit alweer jurken. Een beetje, dit zijn Charles Dickens-achtige jurken. Maar dit binnen redbad-achtige jurken. Dus een beetje viking, redbad, dat idee een beetje. Nou zit het zo. Ik zal mijn kwatten, mijn Yvonne en Marianne naar de cd-release van Balders Draumar. De akoestische cd. En de zanger van Balders Draumar, Sjoerd, die had redbad altijd spelen bij u in het theatertuin. En hun muziek is ook wel een beetje in dat sfeerke, dat genre. Dus we zijn, ach, hoe leuk zou het wezen om daar verkleid heen. Dus ik ga even op Zalderwest. Marianne had zelf thuis ook nog 2 sokken jurken en die vonden hier nog in thuis. Dus ik mag nog even zien van wat zal ik je van onloeken. Dus ik zal ze even uitlezen. Even zien wat ik mooi vind en nou, maar wat maar even besluiten maar zo. Ik zal ze even klaarlezen. Ik mis alleen nog de riemkes en zo. Hier heb ik nog een riem bij. Dan ga je nog een kroontje ding. En tasjes. Ik kan dan aanhangen. Ja. Nou, maak hem eens even zien. Een beige set, maar die is meer echt te groot. Dus die wordt het sowieso net. Ik vind deze beide wel heel mooi. Dus die kennen eigenlijk beide. Ik heb bij die blauwe ook nog een hele mooie cape. Dus ik denk dat ik voor blauw ging. Dus heb ik nog een mooie cape bij. Ja, ik denk dat ik voor de blauwe ging. En dan misschien inderdaad met hier mooi omheen. En dan nog mooi dit kroontje, de Sabi ook. Oh. Tada! Ben mooi? Dat lijkt het me wel leuk. Dus ik denk dat dat hem wordt. Dus leuk. Gewoon even een verklaaifeestje. Ik had er heel veel zin in. Ik vind het altijd wel mooi soms. Nou ja, dat weet je inmiddels echt wel. Altijd die thema's en dan daar wat voor mij dwaan vind ik wel heel leuk. En nou ook heel leuk dat Marianne en Yvonne echt mij doen. Dus, en ik ben ook heel nieuwsgierig naar hun nieuwe cd. Dus ik neem je zeker even mee naar hun cd-release. En dat is in die Duna in Drachten. En dus in deze outfit, zoals het nou staat. Nou wel zin in. Wow. Nou jongens, zaak is de boordje. Ja, die komt aan zijn weer thuis op een fiets. Ildo had lekker koest. En wat mij je hem doen? De skoer zetten. Koeken zetten. Ja, en gaan we dan ook vestjes jongen van Sinterklaas? Ja. Ja? Zullen we dat doen dan? Ja. Dat is wel leuk, toch? En ondertussen ga ik even de tassen, of de kleren in ieder geval, vast kleerzacht voor Ildo en Zaken. Want die zullen uit van huis bij opa en Beppe dit weekend. Opa en Beppe, hast je er zin in? Ja. Ja, vind je het leuk hè? Altijd gezellig bij opa en Beppe hè?
Ja, want morgen is de intocht van Sinterklaas hier in Broeksterwatervallon. Zaken met mannen eerst nog voetballen. En de jongens had elke een feestje. En ik zil dus naar de CD-release party van Balders Drauma. Dus van alles en nog wat te doen. En opa en Beppe worden wel oppassen, dus dat is wel heel mooi. Opa gaat ook snijdt de mannen met zaken naar voetbalsquallen. Dus ik die klein had ik vast opzacht. Maar super leuk wat ze er doen wel. En de band, zoals je jaren vindt het echt prachtig daar. Dus ja, altijd goed. Zullen we eens even als zaken er al komt? Als het goed is, fietst er nou naar huis. Dat hebben we al gepraat. Dan is het altijd maar de vraag wat dat gebeurt. Zullen we eens even zien wat er direct komt? Ja, ik wil dan wel graag. Het is nu redelijk gauw donker, dus ik wil dan wel dat hier voor het donker dan thuis is. Dus, nou ja, ik ben benieuwd. Oh, daar is Ingrid de broer weer, liefie. Zwaai, daar komt hij. Hey! Hoe was het stukje nog weer? Nou, hou je die beet. Komt het erom? Vies en saai. Du bist vies en zeik troveert. Nou, dan ga je mooi botten. Want wie nult niet om voetballen? Oh, en Jesse weet ik. Wees wat, nog alles maar uit? Dan smit ik die foto even in de douche. Zullen we dat doen? Doe ik af. Dan doe ik de camera even uit. Doe ze. Nee, is het net koud? Nee. Gewoon even warme kleren? Ja. Oké. Nou, even een wasje draaien. Nou, de band die zullen even om hun klompjes, want ze maken hun skoer zetten. Of klomp in dit geval. Voor. Oh, ik denk dat ze nog zelf inpakt. Gevoen. Moet maar in je. Zet maar in je del. Laat haar maar in haar eigen del zetten. Ja. Nou, en bij welke kachel, Matta? Bij de oude kachel of de nieuwe kachel? Is het nou? Of die? Die of die? Die? Ja. Mij? Ja, zet maar del. Zet maar wel. Zet even wel. Hey, dit is wel grappig. Want ik ga hier van links en heel door die van rechts. Ach, Heden. Nou, sure. Kijk. Nou, dan gaan we even zitten. Nou, maar we even vestjes, jongen, hè? Sinterklaasje, bonnen. Ik ga nog een leuke. De Sinterklaas samba. Oeh, die ken ik net. Gaan Sinterklaas. we die even een opziekje? Dan doen we dat aan. Zullen we jongen eerst even vestjes? Zwarte Pietkie. Uit fietsen, toen baste Simban. Toen moest er worden met de fiets aan de hand. Hij ging naar de smid, daar en zei de smid. Ik geloof dat er een iets piepernuutje in mijn achterbaan zit. De smid moest wel uitje, maar plakte Simban. Toen koepiet we fietsen, terug heel Friesland. Nijdokken. Naar Ljouwert en naar Broeksterwald. En hij bracht alle je cadeautjes, ekkel wie het zag. God! Hey. Nou, nou net goed is. Nou jongens, voest het nou een leuke vlog? Abonneer je. Zet een blauwtonk omheen. Heb je het net chillen te downloaden van je tablet als telefoon? Want een eitje vlog. Hey, Doei!